Ramen, deuren, verandas? Reinaars Aluminium. Grote glaspartijen, slanke profielen en optimale isolatie. Vind je vakman op reinaars.be. Maar ze hebben je vader gedood, fluisterde Sammy. Rico schudde zijn hoofd. Op wie zou ik boos moeten zijn? Jagen is nu eenmaal wat bruine beren doen. En mijn vader was gek op de prachtbeesten. En de dierentuindirecteur treft ook geen schuld. De Zoo van Zwartberg fascineert mij mateloos. Ik schreef een kinderboek, gebaseerd op geruchten en verhalen, en ga nu ook op journalistiek onderzoek. De droom van dierentuindirecteur Marcel Wouters begon veelbelovend, maar liep tragisch af toen de dierentuin in de jaren 90 noodgedwongen haar deuren moest sluiten. De Limburger in Belgium is an appalling zoo by any standards. The problem is, there are no standards. Hoe kon het zover komen? Wat zijn de waargebeurde feiten achter mijn knotsgekke kinderboek? En is het mogelijk dat de waarheid fictie overtreft? Mijn naam is Lien van de Kerkhof, journalist bij Het Belang van Limburg. Samen met mijn collega Cato Poelmans onderzoek ik de geschiedenis van de legendarische dierentuin in Limburg. Ja, het is een heel drukke dag in La Biomista vandaag, Cato en Jeff. Het is een feestdag, maar wij moeten Jeff heel dringend spreken. Hè? Want Jeff, jij bent een van de sleutelfiguren in ons verhaal. In het bijzonder omdat... Chef kijkt al zo, maar niet te bescheiden zijn, hè, chef? Nee, maar ik heb mijn sleutel niet bij me, daarom. Chef maakt ook op mopjes, Cato, dat weet jij nog niet. Oké, voilà, ik ga me erop instellen. Ja. Cato en ik zijn vandaag in La Biomista, de openluchtexpositie van kunstenaar Koen van Mechelen op het voormalige dierentuinterrein. We wandelen naar de directeursvilla met Jeff Habex. Naast moppetapper is Chef gepensioneerd cultuurambtenaar in Genk, voorzitter van de Heemkring, drager van een snor en een bril en schrijver. Op het moment dat we hem spreken, zet hij de laatste puntjes op de i van een boek over de Zoo van Zwartberg. Na de dood van dierentuindirecteur Marcel Wouters in 1998 zocht Chef zijn echtgenote, Isabel Wouters, vaak op. De twee werden vrienden en hij beloofde de directeursvrouw om het verhaal van de Limburgse Zoo ooit zwart op wit te laten drukken. Ja, dat idee om dat boek te gaan schrijven, dat leefde toch eigenlijk wel al vrij lang. Want begin jaren 2000, als ik me goed herinner, want in die tijd heb ik heel vaak Isabel Wouters gaan opzoeken. Maar het echt noteren of het uitschrijven, dat is toch wel een paar jaar geleden pas begonnen. Eigenlijk toen ik op pensioen ben gegaan. Ik vond het toch wel belangrijk dat ik het nog deed. Want ik heb het beloofd aan mevrouw Wouters. En ook al is ze intussen overleden, ik vind toch eigenlijk dat het iets te laat is nu gekomen, maar ja, het is er toch wel. Tijdens het schrijven van mijn kinderboek verwees Bart, de kleinzoon van het directeurskoppel van de dierentuin, mij door naar Jeff. Jeff werkte op dat moment zelf aan een boek over de geschiedenis van de Zoo van Zwartberg en zou mijn vragen beter dan wie dan ook kunnen beantwoorden. Meer nog, volgens Bart kent chef Habex meer details over het dierentuinverleden dan de familie Wouters zelf. Hij is dé man die we nodig hebben voor ons onderzoek. Ja, de zoo is opengegaan in 1970 en de eerste keer dat ik hier kwam was in 1971. Dus en toen was ik 15 jaar, ja. En dat was natuurlijk ideaal, omdat wij gingen vroeger wel eens naar de zoo in Antwerpen. Wie ging niet naar de zoo in Antwerpen? Maar omdat dat nu een eigen gemeente of eigen stad dan was het natuurlijk ideaal. Hè? En de eerste keer moet je ook wel voorstellen dat de zoo toen veel kleiner was dan dat zo later is geworden. En in het begin was ze maar 4 hectare en terwijl ze later uitgebreid is tot 16 hectare. En in het begin waren er vooral de grote roofdieren, gelijk tijgers, leeuwen, een paar beren, die tot de meeste verbeelding spraken ook. Ja. Hoewel Jeff en ik een jaar of 40 schelen, zijn we in hetzelfde bedje ziek. We zijn alle twee geobsedeerd door de geschiedenis van de Limburgse Zoo. Stiekem benijd ik hem wel een beetje. Ik ken de dierentuin van Zwartberg enkel van verhalen en uit krantenknipsels. Maar Chef, die was er als de kippen bij. De familie Wouters, chef. Wanneer heb jij die eigenlijk voor de eerste keer ontmoet? De eerste keer ontmoet, dan moet ik teruggaan naar, denk eind jaren 70, omdat ik toen
met een aantal dieren naar hier ben gekomen. En dat was omdat ik had thuis van die kleine roodwangsierschildpadjes. Je kent die heel klein diertjes die je overal kreeg op de kermis en zo. En ik had die en ik gaf die dan thuis heel goed eten en een verwarmde aquarium. En die werden op een duur zo groot. Ik gaf die zelfs charcuterie vanuit mijn eigen boterhammetjes. En dan werd die zo groot dat ik die echt niet meer kon houden. En toen dacht ik onmiddellijk aan de zoo, want ik wist dat Marcel Wouters alle dieren opnam. Ik kon geen enkel dier zien lijden of euthanaseren. En toen ben ik hier voor de eerste keer aangekomen, eind jaren 70. En heb ik aangebeld, hier aan deze villa, waar dus nooit iemand mocht komen. Ik voelde me zo'n beetje heel klein tegen die grote, imposante villa. En ja, hij deed open en hij liet me meteen binnen. Ik had die kleine schildpadjes bij. Al die klein, die waren ondertussen zeker 20 centimeter groot geworden. Omdat ik wist dat hij heel veel van die schildpadden had al. En ja, hij vond dat geen enkel probleem om die aan te nemen. Dus, en toen heb ik die overhandigd. En als dank mocht ik dan een paar keer voor niks de zoo in bezoeken. Dus dat was eigenlijk de eerste contact met de familie Wouters. Eigenlijk met Marcel alleen toen. Hè. Bart vond het heel belangrijk om in deze podcast te benadrukken dat het zonder Isabel eigenlijk letterlijk een zootje was geworden hier, hè? Al vanaf het begin. Ja, zij was eigenlijk voor een stukje een dragende kracht achter de zoo. Want zij offerde zich eigenlijk bijna op om toch maar voor die dieren te zorgen. Dus geen enkele dag congé, want je moet daar 24 uur bij zijn, klaarstaan. Dus zij was inderdaad de drijvende kracht, ook wat de contacten betrof en zo. En ook bijvoorbeeld, ik heb eens een dierenverzorger kunnen spreken voor mijn boek ook. En die zei, iedereen dacht wel, meneer Wouters is de baas. Hè? Op papier was dat ook zo. Maar zij was wel ook die voor een stukje de opdrachten gaf aan ons, aan de dierverzorgers. En het was een zeer strenge vrouw, zei hij. Het wil je niet zo zou zeggen, hè? Maar zij wist wat ze wilde en dat moest dan ook zo gebeuren. Ja. Maar zij droeg eigenlijk heel de zoo op haar handen. En achter elke sterke man, je kent het verhaal. Hè? Zeker, maar streng en kordaat had ik nu niet bij haar gefantaseerd. Nee, ik ook niet. Maar want ik kende haar als een heel aimabele vrouw die heel zacht was en heel gebroken was ook. Maar als het erop aankwam, dan wist ze wel waar de klepel hing, ja. Ook Guido Wouters, de zoon van Isabel, herinnert zich zijn moeder als een dame die van aanpakken wist. Die middag dat Cato en ik bij hem op de koffie zijn, komt hij met een tekenend verhaal. Helemaal in het begin dus moesten we een orang-oetan van de een kooi naar de andere overbrengen. Het was ook een tam beest. Ik pak hem bij de arm en ik wandel met hem over de gang om hem naar een andere kooi te brengen. En hij grijpt naar een stuk Frans brood. Ik zeg, nee Peter, die heette Peter, nu niet ja? Peter. Nee Peter, nu niet, zeg ik, en ik trek aan hem, ik trek hem weg van het brood. Hij slingert zich rond mijn benen. Hij begint te bijten in mijn vingers. Met zijn andere hand knijpt hij eigenlijk mijn keel dicht. Ik denk dat ik een paar momenten bewusteloos ben geweest. En dan in ene keer voel ik pijn in mijn vingers. Ik roep, mijn moeder was ook daar, die was rijst aan het voeren aan de apen. Ik riep, mama, hij bijt me mijn vingers af. Mijn moeder pakt de kasserol met rijst, gooit die over die aap zijn kop, begint aan die haren te trekken en de aap laat los. De aap laat los, ik lopen. Eigenlijk een beetje schandalig, want ik laat mijn moeder achter bij die aap. Maar daar denk je niet aan op dat moment. Je denkt gewoon aan jezelf behoud. Ik lopen. En ja, ik was weg. En nu, dat was een orang-oetan, die deed nooit iets aan vrouwen. Dus mijn moeder liep daar geen enkel gevaar bij. Echt, die aap ging gewoon weg. Dat heb je soms. Je hebt soms dieren die echt, laten we zeggen, voor de ene seks zijn en niet voor de andere. Mijn moeder trok aan zijn haren, gooide hem een kasserol rijst over het kop. Wel, die aap bougeerde niet naar mijn moeder. Gelukkig maar ook. Dat zijn onze natuurlijke charmes dan. Dat zijn misschien onze natuurlijke charmes, inderdaad. Dat kan wel zijn. De dierentuin draait volop. In augustus 1975 werd de Limburgse Zoo door het Belang van Limburg omgedoopt tot de Zoo der Geboorte. Dat er veel diertjes worden geboren lijkt op dat moment een vrolijk feit, maar is ook bepalend voor de toekomst van de zoo. Bovendien vindt er niet lang na al het babynieuws een tragisch ongeval plaats. Ja, we hebben altijd enorme kweekresultaten gehad. En dat kwam eigenlijk door de ruime behuizing die we hadden. En de rust die ze hadden. Wat je in geen enkele dierentuin had, we hadden elk jaar jonge beren. Dat vind je nergens. Waarom hadden wij jonge beren?
Wat we hier deden, als er dus de beren in verwachting waren, zal ik zeggen, dan werd er niet meer in die kooi gegaan. Die beesten werden gevoederd. We hadden dus gewoon grote buizen. We gooiden daar het eten in. Dan hadden we ook nog een buis waar we dus de slang voor het drinken doorstaken. En voor de rest gingen we daar nooit binnen. Een maand lang gingen we daar niet binnen. Dus ook niet kuisen, je moet er gewoon wegblijven. Je moet er ook niet gaan kijken naar de draad, dat wordt allemaal afgemaakt met hout. Die beesten moeten rust hebben. En dan kweekt jij als de rat. In 1976, de dierentuin is 6 jaar open, dan gebeurt er iets heel tragisch. Hè? Dan vinden we eigenlijk een arbeider dood in de berenkuil. Dus daar was een veiligheid niet gezet. Altijd als er iets gebeurde in een dierentuin, of dat nu de Limburgse zoo is of dat is een andere zoo, doet er niet toe. Het is altijd een nalatigheid. Anders kan er eigenlijk zelden iets gebeuren. Daar was dus de schuif niet geblokkeerd geworden en een beer is erin geslaagd die schuif omhoog te krijgen en is dan gewoon in het buitenhok geschoten. En ja, daar is die man, die beest, normaal valt een beer u niet aan en een beer gaat weg, maar die beer zit bij die man opgesloten in de kooi eigenlijk. Die voelt zich eigenlijk in gevaar. En daarmee dan durven ze wel aanvallen. Maar normaal gezien, dus een beer gaat u uit de weg. Ja, Cato en ik hebben afgesproken met de dochter en met de kleindochter van die man, die verongelukt is. We hebben hebben hen geïnterviewd. En ja, zij waren eigenlijk... zij waren natuurlijk nog steeds verdrietig, maar zij hadden een heel goed beeld van uw vader. Zij namen hem absoluut, niks kwalijk. Ja, dus mijn vader was er ook heel fel onder de indruk. Ik heb mijn vader eigenlijk nooit zien schreeuwen, buiten toen. Hij was daar echt van... Hij dacht zelfs aan de zoo te sluiten. Hij was daar echt kapot van. Hè. Het was echt een man eigenlijk, die heel goed zijn job deed. Eigenlijk. Het was een fijne dierenverzorger. Hè. Ze zeggen altijd niks goeds van de mensen als ze overleden zijn. Maar nee, dit was een fijne man. 2 maanden voor ons gesprek met Guido plaatsen Cato en ik een oproep op de Facebookpagina van Het Belang van Limburg. Wie heeft nog spannende herinneringen aan de zoo van Zwartberg? Zo kom ik in contact met Linda, de kleindochter van de verongelukte arbeider in de berenkuil. Oké, ik ga hem zelf proberen opnemen. Cato WhatsApp mij net dat zij het artikel over het dodelijke ongeluk in de berenkuil nu gaat opzoeken in het archief van Het Belang van Limburg. Zij zit nu op de redactie en ik ben thuis aan het werk. Want ik ga straks praten met Linda en met haar moeder Hilda. Dus dat zijn de kleindochter en de dochter van de man die is verongelukt in de berenkuil. Wacht, hè. Cato stuurt mij net een mailtje. Ja. Dat is al wat ik nodig heb. Dus Cato stuurt mij nu de voorpagina door van Het Belang van Limburg, 7 oktober 1976. Daar staat heel groot bloedbad te Bangkok en generaals weer aan de macht in Thailand. Maar dat is niet wat we nodig hebben. Een ander kopstuk, mogelijk nog straffer. Beren verscheuren arbeider in zoo te Zwartberg, Genk. En de ondertitel: slachtoffer vermoedelijk gevallen of door beroerte getroffen. Ja, ik zal de inleiding van het stuk anders even voorlezen. Gisteren omstreeks 10 uur is de 50-jarige Horst Grootsch, ja, ik heb geen idee of ik dat juist uitspreek, wonende Hommelheide nummer 2 in Genk, bij de uitoefening van zijn werkzaamheden in de Limburgse zoo aan de Marcel Habetslaan te Zwartberg-Genk om het leven gekomen toen hij de dagkooi van 2 Europese beren wilde reinigen. De ongelukkige werd door één van de dieren, of door beide tussen haakjes, in het hok over en weer gesleurd als een speelbal. Meer dan waarschijnlijk is de heer Grootsch bij het afdalen in het hok van de ladder gevallen en bewusteloos op de betonnen vloer blijven liggen, zodat hij er niet in geslaagd is om de dubbele veiligheidsschuiven slotvast te maken, vooraleer het hok een wasbeurt te geven. Of kreeg hij een fatale beroerte. Voilà. Dat is de inleiding. Ik ga de rest misschien nog even lezen en dan vertrek ik.
keer zien. Ben jij toevallig Linda? Ja. Ah, jullie moet ik hebben. Ja. Was gewoon boos. Boos omdat dat gebeurd was. Boos omdat hij zo jong was. In het algemeen boos op alles. Dit is Hilda, de dochter van Horst. Het is ook geen dood die dagelijks gebeurt. Hè? Wie wordt er in godsnaam door beren verscheurd? Je kunt door een auto-ongeval, maakt niet uit wat sterftegeval, maar door de beren, dat is al wel heel speciaal. Ik bedoel, hoort je niet snel zoiets, zeker niet in België. En dit is haar dochter Linda. De dame die ik via ons oproepje wist te contacteren via Facebook. We installeren ons met ons opnamemateriaal in het enige café op het plein dat een beetje rustig lijkt. Eens kijken, hè. Wat hebben jullie daarbij? Ja, dat is het krantenartikel van het Zondagsblad, noemde dat toen. Dat is eigenlijk een verslag, maar er staan een aantal dingen in die dan niet kloppen, volgens ons. Maar het juiste verhaal erachter gaan we toch nooit niet weten. Dus het zat zo. De dag dat hij dus moest werken eigenlijk. Dus hij doet de olifanten en de dingo's, of hoe noemen die dieren? Ja, juist, maar vooral de olifanten. En de man die de beren eigenlijk verzorgt, die was ziek. Dus die was er niet. En die had gevraagd aan mijn grootvader of hij dus die dag de kuil eigenlijk wou zuiver maken. En dus had hij gedaan. Nu hadden die beren, dus die zitten achter een schot. En die hadden dus het slot opengekregen. En die waren dan in de kuil. Maar het juiste verhaal erachter, hoe of wat, kunnen zij ook niet juist vertellen. Dus zij had dan gehoord, mijn ma, dus dat hem op de ladder was nog geklommen en dat ze hem naar beneden hadden getrokken. En hier is dan ook een foto. Dus de enige die mijn moeder dan nog heeft van hem. Waar hij met de olifanten dus op staat. Alleen met de olifant. Dus dat waren zijn dieren. Want ook in de krant staat dan bij dat hij eigenlijk voor de liefde voor de beren. Maar dat klopt dus niet. Hij was dus echt geen fan van de beren. Dus hij was olifant en de aapjes ook. Dus dat weet ik ook nog. Dus dat een fan van iedere dag zijn boterhammetje aan de aap geven. Dus, Want hier in het Zondagsblad staat inderdaad. Dus nochtans werkte hij al vele jaren met de dieren. Er wordt zo'n beetje gesuggereerd dat hij veel ervaring had met beren, maar dat klopt niet. Hè? Nee. Helemaal niet, hè? Helemaal niet, nee. Alleen... Dus dat was zijn territorium niet. Dus ik bedoel, zijn werkplek niet. Dat was de eerste keer dat hij bij die beren kwam. Dus hij is ervoor nooit bij die beren binnen geweest. Om dat zuiver te maken of zo. Dat was de allereerste keer. Maar ja, hij dacht, die zijn toch niet daar. Hè? Die staan achter 2 deuren. Hier staat ook bij, dus het is altijd zo wanneer je met dieren werkt. Aanvankelijk worden alle veiligheidsmaatregelen strikt toegepast. Maar daarna begint dat te verslappen. Totdat er eens iets gebeurt en dan gaat het weer een tijdje meer secuur. We hebben enkele jaar geleden een hele kooi apen verloren. Toen had een bewaker vergeten de veiligheidspal op slot te doen. Dus er wordt eigenlijk gesuggereerd dat hij het veiligheidspal is vergeten te sluiten. Dus ja. Maar er was niemand niet bij, dus we gaan het nooit niet weten. Dus er kan niet achterhaald worden van, is dat zo of is dat niet zo? Daaraan ziet je wat een roddel... Sorry dat ik dat moet zeggen, maar dat was echt een roddelblad. Ik kan dat gelijk ik dat toen gelezen had. Ja, is typisch een roddelblad. Toenertijd toch, hè? Dus, ja. Nu natuurlijk, in het Belang van Limburg werd er ook gesuggereerd van het zou misschien een beroerte geweest kunnen zijn. Hij is misschien onwel geworden, hij heeft iets aan de hand gehad. Dat is natuurlijk, dat was het nieuws van die dag. Het kan. Het kan. Ik zeg niet dat dat niet kan. Maar gelijk ik mij dat herinner, is hem half op de ladder geweest. En de beer heeft aan zijn broekspijp getrokken. En zo is hem terug naar omlaag getrokken. Dus... maar dat kan, dat hem onwel was. Maar niemand was daarbij. Niemand heeft dat gezien. Alleen mevrouw Wouters heeft hem daarna zien liggen. Zijn jullie ooit boos geweest op de beren zelf? Nee, nooit.
Nooit. Het was wel moeilijk om langs beren te lopen. Zo van, omdat je dat in je achterhoofd hebt. Maar ik ben nooit, ik heb een hart voor dieren. Ik bedoel, nooit. Ik kan pas sinds een jaar of 6, 7 terug naar filmen met beren kijken. Of we zijn in Antwerpen naar de dierentuin geweest. En toen ben ik de eerste keer terug naar de beren gaan kijken. Maar ik kon geen beer niet meer zien voor mijn ogen. Nee. Maar Hilda, jij hebt nachtmerries gehad, hè, nadien? Ja, een hele tijd heb ik die gehad. Ik zag hem echt aan de venster staan. Dat hem, gelijk een zombiefilm zo. Vlees gescheurd, kleren gescheurd, ja. Ja, maar ja. Ja, zo stelde ik mij dat voor, omdat ik hem niet meer... We hebben hem niet mogen zien, hè. Dus dat was een dikke ketting rond de kist. Dan stelt je van alles voor, hè. Dan vraag je je af hoe of wat. En waarom mogen wij hem niet zien of eender wat, hè. Misschien eventjes nog terug naar het hele begin, het prille begin. Hoe is jouw vader eigenlijk in de dierentuin terechtgekomen ooit? Mijn vader werkte in de mijn van Zwaarberg en die werd toen gesloten. Toen is hem naar Waterschijnmijn gegaan, daarna naar IJsden. Ja, toen waren ze allemaal dicht. En toen heeft hem dat van een kameraad die bij hem gewerkt had in de mijn, heeft hem dat gehoord, dat ze daar nog mensen zochten. En is hem naar daar gegaan en hij mocht direct beginnen. Onmiddellijk. Wat ik me dan nog afvraag, is er echt niks dat jullie directeur Wouters kwalijk nemen? Is hij nalatig geweest? Had hij jouw vader beter moeten informeren over die vergrendeling? Want hij was natuurlijk een vervanger die dag. Eerlijk gezegd hebben wij daar niet over nagedacht. Die was er zo ondersteboven van. En zijn vrouw nog meer, die is daar lang ziek van geweest. Dus nee, daar hebben we ons eigenlijk niet mee bezig gehouden, nee. Het contact was heel goed tussen hem en mijn grootvader. Dus dat was zijn beste man. Dat zegt hem dan ook wel in de krant. Dus dan geloof ik dat ook wel als hij zegt van dat was mijn beste werkmaat. In het Zondagsblad, de intussen opgedoekte krant die door beide dames een roddelblad wordt genoemd, lezen we inderdaad volgend citaat van Marcel Wouters. Dat het nu net met Horst moest gebeuren, kan ik vandaag nog steeds niet begrijpen. Ik zeg dit niet omdat men meestal over een dode niets aan goed spreekt, maar hij was kort en goed mijn beste man. Inderdaad, mijn beste man. Achter de voordeur, die al op mijn kier stond, verscheen een harige snoet met een brede bovenkaak en diepliggende ogen. Op de kop van het schepsel stond een gebloemde dameshoed met een grote roze strik. Niet schrikken, klonk een hoog stemmetje. Bongo doet niemand kwaad. Een heel belangrijk personage in mijn boek is Bongo. Ah ja, Bongo. Ja, dat is het broertje van Bart, hè. Ja. Bart is daar ook een beetje mee opgegroeid en ook met andere kinderen eigenlijk, Christel en Isabel. Dus ja, ik heb daar ook foto's van. Het is feitelijk, het is een 4e kind eigenlijk voor mij geweest. En een echte lieve naap. Ik zou mijn leven zo toevertrouwen, zonder enig probleem. Ongelooflijk. Want wanneer kwam Bongo dan in beeld? In welk jaar is hij geboren? Bongo is geboren in 1983, als ik mij niet vergis. En dus hij is dan onmiddellijk naar hier gearriveerd. Dit hier was eigenlijk zo'n beetje het centrum waar de beestjes grootgebracht worden. En met dit bedoelt je? Huh? Ja, dit hier, ja. Mijn thuis, ja. Nadat hij jaren met zijn jonge gezin in Brussel woonde en enkel in de weekends kwam helpen in de dierentuin van zijn ouders, verhuisde Guido begin jaren 80 definitief naar Zwaarberg. Sindsdien woont hij in het vreemde huis op een steenworp van de directeurswoning. Het huis waar Cato en ik ons momenteel bevinden. Op dezelfde plek ontfermde Marie-Ange, de vrouw van Guido, die ook met ons aan tafel zit, zich vroeger over de babydieren. Dus wij zitten hier nu in een huis. Dit was vroeger een peutertuin voor wilde dieren. Ja, dat is het. Ja. Ja, ze lagen allemaal in de badkamer. Dat was hun slaapplaats.
En hoeveel zou u zo grootgebracht hebben van die beesten? Een stuk of 3. Nee, ik bedoel alles in totaal. Alles in totaal. Wat tientallen. Ja, pinguïn. Ja, pinguïns, Java-aapjes, tijger. 2 eekhoorntjes. 3 chimpansees. Chimpansees, ja. De chimpansees zijn het meeste zo kinderen, hè, zoals mensen eigenlijk bijna. En wie was de liefste? Wie was de liefste van alle drie? Oh, ze zijn allemaal lief. Ik dacht zeker Bongo. Ja, ze zijn allemaal lief. We hebben hier een hele reeks foto's voor onze neus liggen, Cato. Hier wordt geknuffeld met chimpansees en aapjes, ja, alsof het echt gewoon kusjes geven. Kleine broertjes en zusjes zijn hier. En hier een babytijgertje, hier op de keukentafel. Hier, is dat deze keukentafel? Dat is dat is dezelfde verwarming. Ja, dat is hier. Ja. Hier hebben we nog een interessante foto. Dat is van onze chimpansee Bongo. Is Bongo, wat zeg ik? Bimbo, ik vergis mij. En je ziet hier dus oogarts, de algemene chirurg, anesthesiste. Bimbo was dus blind geboren met een cataract. En we hebben die dus in de badkamer van de dierentuin is hij geopereerd geworden. En ze hebben dus die troebele ooglenzen weggenomen. Maar Bimbo kon nog altijd niet zien. We zijn toen met Bimbo naar de universiteit getrokken. En daar hebben ze dus op de dienst oogheelkunde Bimbo onderzocht. En het blijkt dus dat die zenuwbanen tussen ogen en hersenen onderbroken waren. Dus Bimbo zou nooit kunnen zien. Bimbo is dan na enkele jaren overleden. Ik heb hem toen ook gedissekeerd. Dat doen we altijd bij dieren die sterven. Dat moet je ook doen voor de rest. Voor de veiligheid van de andere dieren. En het enige wat ik aan hem zag was, hij had een enorm vergrote lever. Enorm. Dus daar moet toch wel, genetisch was dat toch ook niet helemaal in orde. U deed dat zelf, dissecteren? Dat deed ik altijd zelf, ja. Dus soms met de dierenarts erbij, als ik mij niet zeker voelde of zoiets, of ik vond iets niet. En waarom is dat nodig? Dat is ook nodig als je dieren in een groep hebt. Vooral als je dieren in een groep hebt en je vindt een of andere infectieuze ziekte. We hebben dat bijvoorbeeld bij onze pinguïns gehad. Hadden we dus een pinguïn die stierf, we hebben die opengesneden en we zagen echt van die ronde witte bollen. Dat is aspergillose, een schimmelziekte. Wel, dan moet je onmiddellijk de andere groep beginnen te behandelen. Of je verliest alles. Oké. Dat is hier ook wel de moeite waard. Zie ik hier een foto van 3 tijgertjes. En dat is dus een blinde tijgerin die we hadden opgevangen. En die heeft dus haar 3 tijgertjes zelf grootgebracht. Wat echt iets uniek is, omdat ze kon niet zien zelf. Ze ruiken wel, waar hun eten is. Ze kennen een kooi, ze kennen dus de drinkbak en alles. Maar zij heeft dus zelf 3 heel mooie jongen grootgebracht. Oké. En dit is een... Dat is een Przewalski-paard, een jong Przewalski-paard, waar dus we ook ons opgegeven hadden dus voor in het stamboek voor te kweken. We waren zo aangesloten bij zo'n 12, 13 stamboeken voor dus eigenlijk bedreigde diersoorten te kweken. Hier ziet je het tarpan, dat was eigenlijk onze eerste tarpan die wij gekweekt hebben. Het eerste Przewalski-paard dat wij gekweekt hebben. Dus die tweede foto hier, dat is het tarpanpaardje. Dat is dus ook een wildpaard. En hier, dit werd verstoten dus door de moeder. En we hadden dus ook een geitje. En het jong was gestorven. En we hebben ze dus allebei in een verwarmde plaats gebracht. En wat gebeurde er op een zeker moment? Begon het veulentje te zuigen bij het geitje. Dat is dus een veulentje dat drinkt bij een geitje. Buiten proportie. Ja, en het is werkelijk waar, want die geit die was graadmager. Hij zoog die geit echt volledig af. Terwijl we met de familie Wouters praten over bijzondere babydieren en kijken naar een foto van een veulen dat drinkt bij moeder geit, wordt mijn aandacht getrokken door een oude postkaart. En wat is dat? Een verjaardagskaartje, precies. Gericht aan Bongo, of wat? Bongo kreeg post? In de volgende aflevering horen we hoe de roofdieren maandenlang honger moesten lijden door een groot vleestekort en duiken we in een zak met brieven voor de vedette van de zoo. Dit was De Zoo van Zwartberg, een productie van Het Belang van Limburg in samenwerking met de buren. Reacties op deze aflevering zijn welkom op podcast@hetbelangvanlimburg.be. Vond je deze aflevering leuk? Abonneer je dan op de reeks De Zoo van Zwartberg in je favoriete podcast-app en laat een review na. Zo vinden ook andere mensen gemakkelijk de weg naar deze podcast.
Benieuwd naar meer nieuws en verhalen uit onze provincie? Ontdek onze voordelige leesformules op hbvl.be/voordelig.